4, 3, 2, 1. Ongeveer 400 hardlopers staan aan de start van de individuele marathon. In totaal doen ongeveer 800 lopers mee, want ook de estafettemarathon wordt gelopen. De markt in Hulst is het decor, een mooie omgeving. Maar voor de wedstrijdlopers valt er niet zoveel te genieten, want ze moeten opletten. Al na 4 kilometer loopt Remy Vasseur uit Vlissingen alleen op kop als de lopers Hulst verlaten, richting de Klinkse Bossen. Kort daarachter Sebastien Sletterer uit Middelburg en dan al op ruime afstand Wim van Spartak uit Sint-Laurens, hier links. En Alwin Vermeulen uit Quarendamme, de winnaar van vorig jaar. Wilco de Vos uit Kattendijke, hier links, en Chaco Josiassen uit Koudekerke lopen op positie 5 en 6. En daarachter een groot gat met het achterveld. Vasseur is er als een speer vandoor gegaan blijkt, want als ze in heikant zijn op kilometerpunt 15 blijken Vasseur en Sletterer op een eindtijd van 2:30 uit te komen. En dat is razendsnel op dit parcours. Hier van Spartak en Vermeulen dan al op 5 minuten. Na een kilometer of 20 vindt Sletterer het wel welletjes. Hij laat Vasseur alleen achter. En het verschil loopt snel op. Dit is het gedeelte van de Forte-route tussen Koewacht en Axel. Sletterer voert het tempo nog eens op. Zijn voorbereiding verliep moeizaam naar eigen zeggen, want hij heeft griep gehad. Maar daar is in de wedstrijd vandaag weinig van te merken. Vasseur is geblesseerd geweest, een scheenbeenvliesontsteking. En hoewel hij Sletterer moet laten gaan, heeft Vasseur daar geen last van gehad van die ontsteking. Want Sletterer gaat gewoon te snel. Sebastien Sletterer is 37 jaar en heeft alle 3 de marathons waar hij aan heeft deelgenomen gewonnen. En het ziet er naar uit dat dit zijn 4e zege gaat worden. Vasseur inmiddels op een achterstand van bijna 3 minuten. En het gaat wat moeizamer voor de Vlissinger en misschien moet hij zelfs nog oppassen voor Vermeulen en van Spartak. Sletterer in het mooie natuurgebied, het eiland van Meijer bij Spui op kilometerpunt 33 in de wedstrijd. Dan langs de Oteense Kreek richting de Scheldeboulevard. En hier komt hij de markt oplopen in Terneuzen. Na 3 zeges in de Marathon Zeeland in Zoutelanden wint Sebastien Sletterer nu ook de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. Zijn winnende tijd 2:27:40 en dat is echt ongekend snel op dit parcours. Dan Remy Vasseur. Op 12 minuten achterstand komt hij als tweede over de streep. Hij heeft verloren, maar toch kan hij tevreden zijn. Een nieuw persoonlijk record van 2:39:44. 11 minuten sneller dan zijn oude PR. En hij zit er goed doorheen. Derde plaats voor Alwin Vermeulen uit Quarendamme. Geen PR voor hem, maar hij is wel sneller dan vorig jaar toen hij won. Nu is zijn tijd 2:41:05. Eén man stak er vandaag met kop en schouders bovenuit. Sebastien Sletterer uit Middelburg dus. Bij de dames komt Leonie Ton uit Zierikzee moe gestreden als eerste over de finish. 3:16:58 is de winnende tijd, ook een nieuw PR voor haar. 3 marathons liep ze, 2 heeft ze er gewonnen.